Hallo allemaal. De laatste tijd heb ik de kans gehad om menige uiteenzettingen te beluisteren van Eckhart Tolle. Eén ervan deed mij denken aan een gedicht van onze dichter Guido Gezelle, waarin, naar mijn mening althans, hij het heeft over onze diepere verbinding met de bron. En omdat ik heel veel van dit gedicht houd, zal ik het u ook voorlezen. Het bladje van Guido Gezelle. Er viel een keer een bladje op het water. Er lag een keer een bladje op het water. En vloeien op het bladje bij dat water. En vloeien bij het bladje op het water. En wentel, winkel, wentelen in het water. Want bladje was geworden lijk het water. Zo plooibaar en zo vloeibaar als het water, zo lijzig en zo lustig als het water, zo rap was en gezwindig als het water, zo rompelend en zo rimpelend als water. Zo lag het gevallen bladje op het water. En maar gezeid, het bladje en het water, toen was niet één een bladje en het ander water, maar water was het bladje en bladje water. En het viel een keer een bladje op het water. Als het water liep, het bladje liep. Als het water bleef staan, het bladje stond daar op het water. En rees het water, bladje rees. En het water daalde niet, of bladje daalde. En het water dij niet, of bladje dijt in het water. Zo viel er eens een bladje op het water. En blauw was het aan de hemel en in het water. En blauw en blank en groene blonk dat water. Een bladje loeg en lachen deed dat water. Maar bladje, een waasje in bladje? Nee, en het water. En was niet meer als bladje, ook geen water. Mijn zielen waren dat bladje en dat water. Dat water, het klinken van twee harpen waren dat water. En blinkend in de blauwte van dat water, zo lag ik in den hemel van dat water, de blauwe, blijde hemel van dat water. En het viel een keer een bladje op het water, en het lag een keer een bladje op het water. Guido Gezelle. Dag!